Aanwezigen, alle weer hartelijk welkom op het tentfeest van Loins. En we beginnen bij een paar minuten met de eerste grote activiteit en dat is het Fries kampioenschap peelzetten. Al even gezegd een keer, we hebben zo'n deelnemers bereid vonden dat die op de peelzetten gaan. En die hebben er verschrikkelijk zin in, we gaan straks even met hen praten en met hun begeleiders. En dat komt volgens ons helemaal goed. Ja. Hey! En de wedstrijd is hier bij Ibene. Mijn naam is Gea Akkerman, ik ben wethouder van deze gemeente. En aan mij de eer om onze paalzitters een hart onder de riem te steken. Dus ik wil bij deze jullie als wethouder van deze gemeente namens het college van burgemeester en wethouders in dit mooie plakje Wans heel veel succes wensen. Ik zou zeggen, rest op blijven, zet hem op en hou vol. Heel veel succes! Dan geef ik nu het woord aan Henk. Henk heeft de meeste deelnemers diverse malen via de mail of via de telefoon kunnen benaderen en ook andersom. En die gaat de deelnemers even introduceren. Dan beginnen we bij deelnemer 2, dat beeld 2 is eigenlijk. Dat is Harold. Harold de Kroon, de Kou. En voor het Harold in de 4e hier. Hier trein zal te lang. En huis van 4 ben. Ja, zuster. En 82 kilo. Voor de mensen die nog één ding gedaan worden. En dan ben we samen met deze. Hier komen. Voor een 4. Nou, deze nummer 4 zit, dat is Mark Pool. En Mark Pool die bent in Hommets of zo. Of dit? Nee, Hommets. Ja. Nou, Mark Pool die is volgens hemzelf is die 24 jaar, 1,70 lang, maar volgens mij is dat een beetje aan de lange kant schatten. Maar ik ken Mark Pool namelijk wel een beetje langer dan vandaag. Mark Pool is, die woont samen met Nanda en die hebben net een dochtertje, nou net, een dochtertje van 9 maanden, Megan Quinn. En die ligt nou lekker thuis te slapen. Nee, Mark? Ja, zeker. Maar dit is tevens de jongste deelnemer van eventjes. Want Remco is 17 jaar, komt uit Hemel, is 1,85 meter lang en hij werkt soms bij de McDonald's in Lemmer. Dus als je dan lekker bij snack hebt, dan zit Remco net te pakken. Applaus voor die man. Nou, op nummer 1 zit eigenlijk ook een beetje bekend. Dat is Bianca. En Bianca heeft nog van Jan Broodsma. En Jan Broodsma heeft al een keer op de veel zitten. En Bianca heeft van, wat zo net, kan ik verder. Dus, dat geven we dan nog mooi van u. Bianca is 20 jaar en die is laborante, dus hij nog een basis van haar als laborante, ze ziet het nog wel. Ik heb trouwens geen maat nog gekregen. Dat heeft van die vrouw. Nou ja, dan gaan we nog op het race, Trace Dijkstra op PL8. Nou, Trace komt is Makkenboy. Maar wat ik al niet zo maar die is dat je bent. Die moment, die denkt wat je helemaal niet, die maken mooi wel ding. Maar goed, dat jou niet niks. Het zal wel weer voor de denk ik. Deze is zonnefiguur, die is trouwens maar hij en die heeft 2 hankjes, zijn peniepje. En deze zit van goede doel, World Servants. Deze
Ik zou zeggen, heel veel succes en applaus voor het. Ik heb een mooi woord naar je nummer 9. En dat is Sietske Dijkstra. Daar heet het altijd Sietske Dijkstra in Vons. Maar deze is helemaal mooi. Zie je dat? Dit is een mooie sterren. Ja. Oorkleur hier zeker. Ja, dat dacht ik al. Sietske die is 18 man hier. Dit is gelijk stel. Niet een mail. En ze is, ik kan van mijn zus, ze is juridisch secretaresse. Maar, denk ik tegen camera, dat is zelf een goede doel geweest. Mooi, dan gaan we nu over de romantisch. Voor de rentel, want staat er ook trouwens rentel. Heb je echt inderdaad een freestyle verhaal? Ja, dat klopt. Eigenlijk heb je nog wel freestyle staan, of niet? Nee, spijt. Dat we echt niet worden. Dat leren we al even. Ja, dat is wel altijd. Ja, de tijd zat. Goed, dat is ons enige buitenlander dan. Die komt er al overgang van Thijs Meer in Amsterdam. Remco is 25 jaar. Vrijgezel dames. Dus hij is in de aanbieding. Volgens de mail was 1 kleine tak en 16,7 kilo. En een Friese vader. Dat kan niet missen. Ik zou zeggen, ook een applaus voor Remco.